Een royaal, mooi hok. Een goede bodembedekking. Ik zou ervoor kiezen om naast ruwvoer, ook eens een keer gemengd voer en natuurlijk wat heeën en dat soort dingen te voorzien. Daarnaast might zien het hok een paar etages of zo. Dat is ook hartstikke leuk. Dat ze even ergens opspringen kennen. Maar dat ze ook ergens onder schulje kennen. Want als er gevaar dreigt, want het zijn ook vluchtdieren, maar ze wel ergens voortkomen kennen. Nou, en ik denk dat je dan een heel eind bent om knien een leuk en plezierig leven te gaan. Is het daarom een goede zaak dat de beste bescherming nou zijt er mat een betere valjochting komen die de winkels aan aan de klant? Tuurlijk, voorlichting is altijd goed, maar ook zelfbewustzijn van de klant is ook heel belangrijk. Je moet net altijd de schuld bij de handelaar of bij de dierenwinkel lezen. Meestal schaffen iets om, maar die moet hem wel bewust wijzen van waar ben ik mee bezig en wat keep ik. Dat is heel belangrijk. Hoe is het zien dat als een knie ongelukkig is? Als een knie ongelukkig is, dan zit er in een hoekje, dan beweegt er haast net. Het is heel belangrijk, een gezond en een happy dier, om het samen te zeggen, die glonzen, die ben vrolijk in hun douane en letten. En ja, dat zit gauw genoeg. En had een dierke wat zielig en wat surf in een hoekje zit, nou ja, dan is een knie net gelukkig.